hele goede morgen, lieve mensen. Vandaag doe ik het praatstukje weer eventjes, want je ziet daar achter mij al het moedertje zitten. Die is melk uit haar borst aan het halen. Moet ook gebeuren. Wow, wat gebeurt hier nou? Dat ging niet zo goed. We begonnen de dag natuurlijk gewoon heel eventjes met lekker knuffelen met de baby's. Let wel op, het lijkt erop alsof ik naakt zit. Dat is niet zo. Het lijkt wel zo. Ik zit gewoon in mijn onderbroek, maar het ziet er een beetje raar uit. Ik was me niet van bewust dat er werd gefilmd. Dankjewel, hè, liefje. Ja, leuk. Het is vandaag zaterdag, toch? Ja, zeker. Zaterdag de 4e. En ik ga nu heel eventjes de vlog van morgen editen, zodat die weer op tijd online komt. Een What's in my bag video denk ik dat ik ook ga editen als dat vandaag lukt. We gaan ook nog eventjes boodschapjes doen, maar we gaan vandaag gewoon niet heel erg veel doen. Het is even een rustdagje. We hebben vandaag de voedingen een beetje omgegooid. Dus hebben ze vanmorgen om 6 uur voeding gekregen, daarna om 12 uur. En eigenlijk is dat wel goed gegaan. Ook omdat ze die voeding altijd overslaan, ja, werden ze daar ook niet echt wakker bij. Dus dat is gewoon wel goed gegaan. Dus dat is heel erg fijn. Dan gaan we kijken of we dat in het vervolg gewoon kunnen volhouden. Omdat ze toch niet wakker worden voor de voeding van 9 uur. Ik ga eventjes de vlog editen en ik heb dit geheugenkaartje nodig. Dus ik zie jullie gewoon zo weer. Luna en Marley liggen eventjes hier met een aankleedkussen hier omheen. En hier zit gewoon de leuning van de bank. Dus ze kunnen er niet van af. En ze liggen hier gewoon even te slapen. Nou ja, kijk. Marley die ligt in ieder geval te slapen. Luna is een beetje aan het wurmen. En ik ben lekker aan het werk. En ik moet echt mijn haar nodig knippen, jongens. Het komt gewoon weer tot aan mijn billen. Dat is echt niet oké. Geëdit. Thomas heeft lekker een smoothie gemaakt en hierna gaan we even boodschappen doen. Want voordat we weer gaan snoepen, moeten we gewoon even weer gezonde dingetjes halen. Ik heb namelijk echt heel erg honger, maar we hebben niks in huis. We moeten ook wat in huis halen voor de volgende dag gewoon, want dat doen wij nooit. Dat is een beetje dom. Ik moet mijn medicijntjes nog innemen. Ze had gewoon heel erg honger. Of valt wel mee? Valt wel mee. Ze heeft wel honger. Cutie patootie. En Marlietje. Of is dit niet Marley? Jawel, dit is Marley. Marley ligt gewoon nog lekker. En toen was het natuurlijk tijd voor onze dagelijkse wandeling. En eigenlijk doen we dan ook gelijk boodschappen. Wij doen nooit boodschappen voor een hele week of voor de dag daarna. Want we moeten toch die wandeling maken en dan kunnen we dat net zo goed combineren. Dus wij gingen een lekkere wandeling en een boodschapje doen. Wandeling maken en een boodschapje doen. Is wat ik wou zeggen. Luna en Marley zijn helemaal ingepakt om weg te gaan. Nu moeten we onszelf nog eventjes inpakken om weg te gaan. En daarna kunnen we gaan. Voor iedereen die denkt, wat is die grote doos daar? Dat is een kleine vaatwassermachine. Vaatwassermachine. Vaatwasmachine. En ja, die komt in onze keuken te staan. Ik ga nu eerst even naar de wc. We gaan nu even boodschappen doen. Na de boodschapronde hebben we ze weer lekker voeding gegeven. Dat hoort er natuurlijk ook bij. We hebben ze ook verschoond. Wat we elke 3 uur doen. Eigenlijk elke keer voor de voeding verschonen we ze ook. Technisch gezien zouden we ze kunnen laten liggen 6 uur lang. Maar we merken dat die luier toch wel vaak heel erg vol zit als we ze laten liggen. Dus we doen het eigenlijk elke 3 uur. En dan knuffelen we ook altijd weer eventjes met ze tot 9 uur ongeveer. En komen we achter bijzondere dingen. Kijk, we moeten toch een beetje die grenzen opzoeken met de baby. En dit keer hebben ze toch wel weer bewezen dat ze sterker zijn dan dat we misschien in eerste instantie dachten. Marley en Luna worden echt met de dag sterker. Kijk dan wat ze kunnen. 1, 2. Ondersteun het nekje niet, hè? En gewoon blijven zitten ook. Dat is pas knap. Ja, je blijft gewoon lekker zitten met je hoofdje recht. Dat is knap van jou. Dat is echt knap, ja. Klinkt misschien als niet zo heel iets bijzonders, want iedereen die onze video's kijkt kan zijn eigen hoofd gewoon ondersteunen. Maar deze baby's die konden dat natuurlijk nog niet. Nee. Ja, dat is echt knap van jou. Ja, Proppie. Doe je goed hoor. Nog even en ze kunnen zitten. Ja. Nou, nu nog maar even liggen.
Dames en heren, vandaag was een iets kortere vlog dan normaal. Daar kwamen we eigenlijk pas achter tijdens het editen. Het was ook een rustige dag vandaag. Dus ja, we zijn een beetje vergeten om veel te filmen. Misschien hadden we ook wat minder te vertellen dan normaal gesproken. Maar dat maakt niet uit. We hadden laatst een Q&A en daar hebben we gevraagd of jullie nog vragen wilden insturen. En nou hebben wij 2 vragen uitgekozen die we even gaan beantwoorden. Gewoon eventjes in de vlog, eventjes kort tussendoor en dan gewoon naar de endcard. De eerste vraag. Hoeveel tijd besteden jullie nog aan jullie zelf? Nou, ik moet zeggen, niet zo heel veel eigenlijk. Nou, hoezo? Ik kan mijn make-up nog elke dag doen. Ik denk... Kijk hoe ik eruit zie. Ik besteed sowieso geen tijd aan mezelf. Maar als ik zou willen, dan hebben we zeker een uur tussen elk voedingsmoment dat we tijd voor onszelf hebben eigenlijk. Dus best wel wat tijd voor onszelf. Reken maar uit. 7 uur op een dag. 7 uur op een dag. Tijd voor onszelf. Dat is best wel netjes. De tweede vraag is, hoe waren jullie zelf als baby? Ik was dik en volgens mij een blije baby. Ik was een redelijk blije baby, weinig gehuild en veel gelachen. Darcy daarentegen, ook dik, maar veel gehuild omdat ze spastische darmen had. Heeft, ze heeft spastische darmen. Ook veel gelachen hoor, maar ook veel gehuild. En ze heeft ook vaak een poephoofd getrokken. Hetzelfde poephoofd als de baby's. Dat kan je zien in de vlog, hetzelfde poephoofd. Die we een tijdje geleden hebben geüpload. Nou, dames en heren, dat was de vlog voor vandaag. Stuur hem door naar iedereen als je de video leuk vond. We gaan nu naar de endcard, daar kan je doorklikken naar andere video's. En je kan natuurlijk ook klikken op abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. Dus klik eventjes op abonneren en kijk nog even andere video's als je dat leuk vindt. Dan zien we jullie morgen gewoon weer om 6 uur 's ochtends met een nieuwe vlog. En dan beloven we dat die iets langer is dan vandaag. Misschien wel 3 dubbele. Misschien... Zeg, beloof nog geen dingen. Ik ga niks beloven. Tot morgen, endcard.